De motorboten, zieljachten en sloepen op Boot Holland binnen krekt als altijd. Nagelnij en glimmend. Joet is de 28e editie van deze watersportbeurs begonnen. Maar als je wat beter op de beziekers letten, dan sjogge je het al. De watersporter vergriest. Nou, de consequentie daarvan vind ik dat we erover na moeten denken of wij die ouder wordende watersporter niet beter kunnen bedienen, zodat hij zich comfortabeler voelt in de haven die hij aandoet. Dat hij zich comfortabeler voelt op zijn schip. En dat hij uiteindelijk wat langer van zijn bootje blijft genieten. Van de boord naar de steiger. Het is vaak een hele stap. Bij de ene haven is de steiger op een mooie hoogte. Bij de andere dan kom je ineens een stuk lager. Dat is vooral ook bij drijvende steigers. Hè. Dan wiebelen mee als je eraf moet springen. Dan wiebelt dat mee. De steiger? Ja. Friesland had een heel miljard investeerd in betere voorzienings voor de watersport. Dat zit vooral in aquaducten. Maar beleerd om de oudere watersporter te meten te komen? Nee, dat is er eens net. Maar de deputaire erkennen. Het is wel een ontwikkeling waar we in de gaten horen moeten. Zwargen is misschien wat te volle zijn, maar we moeten er wel alert op wezen om te zien of dat watersportproduct wat heel wichtig is voor onze provincie, of we dat aantrekkelijk genoeg horen kennen. De provincie wil de oudere watersporter de komende tijd in gearwerking met de watersportsector op de agenda zetten.